Handbalverenigings hoop je dat ze profiteren kunnen van het succes van de handbalvrouwen op het WK in Denemarken. Het Nederlandse team speelt er heel goed. Joet speel ze de finales in Noorwegen. De goede resultaten zorgen voor de nederige reuring bij de handbalverenigings. Benamen nood de wedstrijden ik live op televisie uitgestuurd worden. Ook bij handbalvereniging Jupiter 76 in Frencher libbert het WK enorm. Nou, leven we aardig mee hoor. Als er een wedstrijd ervoor is, hebben we de laatste keer met een team gezien. En ja, ik leef helemaal mee als het spelers zijn. Het is mooi om te zien. Hoe goed is deze prestatie? Nou, geweldig. Ze hebben er nooit eerder niet in. Dus wat dat betreft is het hartstikke goed. Wij kennen het zelf net. In Sporthal in Frencher speel je van de morgen de junioren van Jupiter. Het team is maar krek compleet. Maar er komt met dit succes van het Nederlands team misschien gauw verhoring in. Nou, enthousiasme voor het handbal. Dat is het eerste wat bij ons in de vereniging is. Hè, wat alweer, alleen nog meer. We merken het, deze week toch een aantal nieuwe leden erbij. En mensen die zeggen van, handballers die zeggen van, we willen graag handballen gaan werken. Handbal is een liedse sport in Friesland. Er zijn maar 3 echt actieve verenigings. Nije onwas is noodzakelijk. Ja, zeker. Wij moeten nou, de enige club bij ons in de competitie is dan Lauwert op dit moment. Nou, in Stiensee natuurlijk nog een handbalvereniging, maar voor de rest maak je eigenlijk altijd naar Greens of naar Drenthe daar. Wat dat betreft zou het natuurlijk hartstikke leuk zijn als bijvoorbeeld Sint-Anne-parochie weer een keer een handbalvereniging op een poort zetten kan. En ja, dat zou natuurlijk hartstikke leuk zijn voor u, dat we net elke keer z'n 4 hoeven te rijden natuurlijk. Resultaat helpt er zeker bij. Alleen nog, ja, je hebt de mensen nodig die de schouders eronder willen zetten. Om deze sport, er zijn natuurlijk weinig mensen die in Friesland die mee beoefenen. Maar daar ben ik weinig vrijwilligers meer die de schouders eronder zetten. Dus ja, daar moet het ik vandaan komen dat er weer vrijwilligers zijn die zeggen van, wie gaan er maar aan de gang. En wie willen dat in andere plekken ik weer onder de aandacht brengen.